Wat niet? Is dat de bedoeling zo? Ja, druk. Zo ver van hand geweest. Ja, dat zal wel. Nou, ik heb er al gedaan. Er zag een toen maar niet eens aan. Die desinfect met de Nee? Nee. Oh, dat is een vier. Ja, de serveer die kan weer afgeschoten worden. De hele dag dat gejammer op. Ik word er gewoon flauw van. Maar een beetje... Wat is nou weer te Wat is nu te vertellen? Wat is nu weer voor een woord voor ons? Ik snap eigenlijk nou dat je als hoesknecht en als toemankjes voor ons bent. De verhuurden, maar doe je als toeman weer gestudeerd. En als hoesknecht stond die dat helemaal verkeerd. Oh ja, is dat zo? Jazeker, want gisteren zoals voor een schoffel met wat schoffelstof. Natuurlijk toortjes en rotspintjes. En natuurlijk toortjes van mevrouw en ik zo'n week weer waren. Maar nog koud, nog gewoon lummel. Nou mooi, nog een beetje. Ja, en als er nog maar eens als me nog langer in de pikbaan neemt, dan is het missen. Ik ben zat, zou ik er maar aan de vuur. Beetje lot maar voor de tweede keer door mevrouw, hè? Om vrije openen te verlopen. Toen was die mooiste om blauwberg in de zadde, zou ik maar aan de vuur die snoesies. Ik pas. Wil de vrouw nog wel wat voorsparen? Hou onder een gekke, maar ik heb hem er op de hals op. Ach, ook dat nog. Hij hier als een kikker, hij hier mooi weerspeelde en ik als een kikker door de modder omkroep. Ik heb geen plekje aan mijn hele lichaam wat nice dus. Ik hol er met op, hè. Ik heb er genoeg van. Laat het met jongens in eigen familie mogen er zijn. Ja, dat is je eigen schuld. Je hebt nog nooit aan sport gedaan. En nu zijn je spieren te stijf. En dat je nu gaat zitten is helemaal foute boel. Je moet in beweging blijven. Nou, ik heb je de hele middag al in het toenen zitten met een buik. Laat eens zien. Schopenhauer. Schopenhauer. Daantje, die wens je toch in de vakantie naar de maan. Dan lees je toch een romannetje, man. Nee. Ik onderzoek de praktische betekenis van Schopenhauer. De praktische betekenis van sport is nu van meer belang. En in beweging blijven niet aan de veel. Ik ken je niet meer. Ik ben er precies dat ze me met nooit in die been prikken. Gewoon om nooit meer uit te holden. Dan slapen ze, jongen. Dan moet je juist blijven lopen. Ik ken dat zit niet meer. Ja, ga dan eerst maar naar boven en haal even de pikken. Dan gaan we met de eerste dansles beginnen. Geef me dat nou van jou goed stel. Van uitstel, kom afstel. En dan ga je ook op je kop staan. Je gaat dansen de hele middag. En daarna droog zwemmen. Dreug zwem? Op een tafel. Nee, nog nooit. Nou, doe het dan vandaag, want morgen ga je te lang. Oh, dus voor op de tafel heb ik om dit nog nooit nodig? Nee, maar ga nou maar naar boven en haal de pikken. Dan geef me toch een dag goed stel. Geen sprake van. Rijtje!
Even stumper en geen ene. Maar heb je nou je nobiespakje aan je vrouw? Ik hoorde niet dat het een jongens had. Is het waar? Ja, kijk, en als ik niet eerlijk niet mijn zeggen mag, hè. Als ik me met vrouwen met zo'n stroot vertoond had, nou, dan ruimt ze me naar de dank opgenomen. Betje, als men paard wil rijden, draagt men kleding die daarvoor geschikt is. En daarmee uit. Maar wat ik vraag dan, zijn de grammofoonouder dan? Nou, Westers is er leuk net achteraan. Ik ken anders geen spier van die verder aan. Oh nee? Nee, het is in één woord gezegd, een dikke, filaine hond. Ja, het is maar als één, maar het is zo. Heb je dan wat met hem gehad? Nou ja, mooi zuster, hè. Als een nou aan jou vraagt van, ken die nou eens een keer zo'n moeder doen? En hij maakt er later op zien maar niks meer van. Nou, dan vind ik dat gewoon knap van zwaar, wat die? Nee, dat vind ik. Je hebt helemaal gelijk. Ja, kijk, op het ogenblik zit meneer Dani. Hè? Ja, oh je nou maar nooit zo onneuzelen, je wil best er achter je aan zit. En als je nou al stoppen doet en stel je nou eens voor. Hoe kom je daar nou op, Betje? Omdat ik de bewijzen heb. Bewijzen? Alsjeblieft, wat zegt die me door van? Hoe kom jij eraan? Dat lag in zijn komen oktober. Oh, hij zal aan het oefenen zijn om zijn handschrift te vinden. Ja, dat moet je niet vertellen, dat leuk ik voort. Nee, juffrouw, als ze met zulke kunsten beginnen, hè, dan hebben ze dik te pakken. Ah, jij kan het weten. Maar wat ik vraag wou, slaapt dan? Ja, jij hebt hem in de sopje nog niet. Oh, zou jij dan deze brief bij haar op de kamer willen leggen? Hij is van de major, Ja. maar je moest er niet van wakker. Nee, dat is gauw. Ja? En zal ik jou dus ook met je in de noorden brengen? Graag, want ik versmacht van rust. Gaat mevrouw? Zo. Is het al zo ver heen met Daantje? Oh. Ah, zet maar neer, Daantje. We moeten nog een poosje geduld hebben, Daantje, want de grammofoonhalen zijn er nog niet. Gelukkig. Daarom ga ik me eerst maar eventjes omkleden, hè? Of wil je mij zo kleden? Doe in mijn naam? Ja. Daantje, wat moet jij nog een hoop leren, jongen? Doe hè. Ja? Toen moest je lichter je kloit aantrekken. Waarom? Nou, ik vind dat hij die zo horen stoort. Nou ja, ik zal nog wel zien dan. Maar neem één goede raad van mij aan, Daantje. Blijven lopen, blijven in beweging, ja? Dan ga ik. Goedemiddag, meneer. Goeiedag. Heb meneer trek in haast niet meer nodig? Ja, groot, alsjeblieft. Mooi weer vandoor, hè? Ja, al mooi. Nou, mooier dan zuster. Ja, nog mooier dan zuster. Ik heb het me zo veranderen, hè? Och ja, dat ken. Ja, maar de barometer is wel bestendig. Och, dat zal wel. Het is zomaar wat je maar denkt. Ja, Een beetje nat, zo anders gaan grootkinderen. nee. Is er eerst kind van de night? Nee, die is ook aan het omklooien. Nou, ik mocht het zijn in dat mannenbakje. Hier stonden van geen kaarten. Nou, ik ook nooit. Ja, meneer, wat die nou met doen zo van al dat geloof? Ik ken er wel zeezoik van worden. Ja, dat ben ik ook. En dat geloof ik. Ben niet zeezoik? Nee, maar het doet me overal zeer. Ah, dat komt van het weer. Hier, denk maar eens een beetje. Dat is de goudveer. Groog. Zo. Dolknappen weer van. Ja, dat wil ik ook weer. Bedankt. En, het je moet aan dat er al met de Voorover. Ja, kijk eens, als je het niet weet, hè, dan maak ik het eigenlijk niet zeggen. Maar ze wil beslist bij het met erover begonnen. Ja, maar voorover begon. Ja, ja. Nou ja,
Kijk, toen zaten, dat wil graag dat je de juffen trouwen. Ik? De traan met Buk? Ja, nou voor trouwen, eerst verlopen, maar dat wordt ze ja zo. Eerst verloop? Ja, eerst verlopen, dat komt altijd het eerste. En help jezelf nou nog maar een beetje in mijn oren, want ik ga er naar achter. Ik traan met Buk. Ja, goedemiddag, hier zo met binnen zich. Ken je direct een grote boeket blauw? Wat zijn die? Oh, ben hier het major. Ja, ik dacht dat ik een blauwwinkel had. Ach, dat spied ik. Heb ik nooit je sloopbol? Ja, hadden die dan nooit in blauw? Nee, ja, dat begreep ik. Ja, maar kan je niet een adres geven van een blauwwinkel? Ik ben gewoon een informatiebureau. Nee, ja, dat begreep ik. Oh, major, de Petri-lessen, dat bevalt me een hoek stekend, hoor. Hallo? Hallo? Oh, hij heeft chocola. Middag, Len. Middag. Je bent een al. De naal? Ja, voor de grammofoon. Oh ja, bedankt voor de muizen. Nog orders, meneer? Nee hoor, bedankt. Zolang deze nul in mijn buurt zitten, ik ken er gelukkig van daar slechts geen sprook. Zo, hoe vind je me zo, Jantje? Nou, doe zuster wel al goed, ja. Dankjewel. En schenk nu maar een glaasje limonade voor me. Ja? Oh, direct hoor. Graag. Zijn de grammofoonhalen er al? De naal? Nee! Nou, dan beginnen we eerst maar met zwemmen en dan... Ach joh, zie je nou niet dat het glas zo lang vol is, man? Zwem op de... Oh, heden. Ach man, kijk nou toch, het is allemaal kletsnat. Ja, het springt niet hoor. Hier. Nee, zet maar neer hoor, ik heb al om een limonade gevraagd en dit is alleen maar water. Ja, maar ik ben toch ook niet met dat soort spul op de hoogte? Zo, zet de hele handel maar weg en maak de tafel maar leeg. Nee. Ik wil eerst even een koolmetouw. Jij probeert er tussenuit te knijpen, haar mannetje. Nee, om op mij. Maar ik wil nu ook een beetje opknappen. Dat is nergens voor nodig. Maak de tafel maar leeg, dan gaan we met de eerste zwemles beginnen. Ja? Zo. Duurt het maar? Oh, een half uurtje. Oh, uur? Daar rol ik toch nooit vol? Oh, ga maar liggen, Daantje. Zo? Andersom nou. Die toren lig je ook zo aan. Armen vooruit. Handen tegen elkaar. Handen binnenste buiten draaien.
man anders. Zo. Kijk, dank je. En dan maak je deze beweging. Deze beweging. Nou, ga door. Gaat er al een beetje op blijven. Ga door. Goed zo, goed zo. Ik word hier daar zo mooi van. Wat doe? Zal ik het ook in? Je moet de beenslag ook nog leren, jongen. Wie ben dan nog? Probeer van de benen een ruimvorm te maken. Au, au, au! Au! De peer van de miljoen is toch ook nog bloeddicht? Au! Zo. Slaat de benen zijwaarts weg. En kijk. Intrekken. Intrekken. En uitslaan. Intrekken. Uitslaan. Ik heb geen zin medelijden met je doeistrap, dat maar aan. Zo. Duur nog maar. Nu armen en benen tegelijk. Handen voor de borst. Benen intrekken. Zo heb je een goede bouw. Heb je handpalmen tegen elkaar? Ja. En nou ga ik je commanderen. Intrekken. Uitstrekken. Dat lijkt helemaal niet op school. Dat lijkt wel een wisselbedoeling. Dat is zo gauw niet nieuw, toch? Rustig aan. Handen onder de kin. Ja. Intrekken. En nu rustig aan. Dat doe je best. Eén. Kom op. Nou ben ik onderuitbroek, toch? En er zit toch wat in die butsen? En dat drukt toch zo'n verliezen en die mooi, hè? Meneer, je had geen... Daarom bleven de naalden zo lang weg. Jij had geen zin om te dansen. Oh jawel hoor, maar ik was bang dat ik ze verliezen zo. Ja. Kom nou eens van die zon vanaf, meneer. Want als het boetanen zo beneden komt, wat bouwen ze wel een beetje worden heen, hè? Op je kom onderuitbroek. Alles doet me aan hier. Zo, en dan gaan we met dansjes beginnen. Elke beweging is al in te veulen. Ik ben er gewoon kapot van. Oh, meneer. Toverkruid is ook maar nat. Meer zijn nat, die hebben ze maar. Ja, waarom dat je verdwijnt zo? Oh nee, allemaal niet. Dat is gewoon wat verder niet meer nodig. Oh, nou ja, dat weet ik gelukkig. Zo, en moet dat muziek niet ook weer op zo? Graag, dan heb je een leuke plaat opzetten. Zo. En dan wordt er een mooi platje weer. En er gebeurt nog wat. Nou, dat zal gebeuren, weet je. Ik zal een mooie plaat. Oh, dat wordt jouw lievelingsnummer.
zijn er onbekend? Oh, ik denk wel dat ze van mij zijn. En ik ben altijd dol op roze rozen geweest. En dan ga ik wel bij jou denken. Ja, zeker. Doorzitten. Ach, nee. Kom nou. Zal hij? Reken maar van Jetje. En dan loop ik je nou een zetje met meneer Allerg. Oh, dat weet ik nog niet zo precies. Ja, dat ze gewoon maar in de familie zo benauwd. Vraag van mij door de keuken. Dus dan ga je op de dag. Ben ik in sloopval? Ja, voor een meisje ben je wel leuk gezelschap zo hoor. Verschrikkelijk. Ach, dat spijt me ja zo verschrikkelijk. Maar ik was ook zo al de noostig lui, hè. Ja, en ik droomde over het peer van de major, hè. Dat hij me met steert in mijn gezicht slaat, zodat ik er nooit wakker van word. Ja, was het dit gevoel? Van wel eens toen die bel. Gekregen van een goede vriend. Van wel dan? Oh, die mag ik je nog niet vertellen. Maar heb jij de brief van tante nog aan de major gegeven, niet vergeten? Ja, dat is al nog voor me koren. Oh, wat? Oh. Wat zit je nou toch allemaal te jammeren, Daantje? Doe dan niet zo kleinzerig. Ja, ik ben gewoon radberoemd. Oh, ik heb je ook gezien. Weet je wat jij moet gaan doen? Een eindje gaan wandelen en een nieuwe zwembroek gaan kopen. En breng voor mij dan gelijk een pakje sigaretten mee en een doosje rouge. Oh, het is dat voor die is, hè. En dan wil ik er wel alle muiten voor dan. Al moest ik er op die kroep. Nou, dat vind ik fijn. Nou, schiet dan maar op, ik heb geen ene sigaret meer. Ja, maar wat voor rouge moest nou hebben en wat voor sigaret? Oh, maar ik heb nog ergens wel een lege doosje, Daantje. Sigaretten en rouge. Ja? Asje. Dankjewel. Nou, tot straks dan. Tot straks. Haast je maar niet hoor. Nee, hoor. Ja. In de kraan inkomen. Oh jawel hoor, dat weet je. Hé, wat is dat nou? Het meneer een smeer? Ik dacht, ik weet niet, ik heb een voorschut. Weet je, je bent een verdienstige uitdaging. Dat zegt mevrouw altijd. En ging ik die mevrouw nou feliciteren? Waarmee? Nou ja, ik had er nou eens een mooie dankring aan en zo'n parfum aan de wegen. Ah, tante geluk. Lekker uitgerust? Heerlijk kind. Maar wel heeft hij mooie rozen stuurt. Gekregen van een goede vriend, meer kan ik nog niet vertellen. Oh, dan heb ik dat niet gevlogen, hè. Ja, ik vond dat wel aardig tussen je beiden. Oh ja, kolosaal. Ja, die is ook zo'n allerlaatste jong. Net zo lijfig dan met om te gaan, hè. Oh ja, ik moest alleen niet zo slom zijn, tante. Nou, ja, how durst u dat zeggen? Ja. En nou is die slom ook nog hopeloos verliefd geworden ook. Bist u door dit naar aan? Ik vind het verschrikkelijk, tante. En nu denkt je ook nog dat het wat kan worden tussen ons. Nou, maar dat kan toch best zo wezenlicht. Ah, schiet toch op, tante. Wie, met welk meisje wil een jongen die met een filosofie naar bed gaat en ermee opstaat? Een man die niet danst, die niet zingt, die niet hockey, die niet zwemt. Een man die nog nooit een sigaretje gerookt heeft. Een man waar je totaal geen bewondering voor kan hebben. Een man, een... Tante, kijk nou eens. Kijk daar eens aan. Er komt de majoor aan. En kijk hem eens vrolijk zwaaien met zijn stok. Van Fritstraat? Heeft u mijn zakspiegeltje nodig, tante? Nou, nee, maar hij heeft niet bedrijfsgeven. Ja, ik speel hier zo'n beetje voor postillon d'amour. En ja, ik weet echt niet wat ik antwoorden moet. Oh, dat is heel eenvoudig, tante. U hoeft alleen maar ja te zeggen. Nee, ik weet het zo. Ja. Majoor! Ik kom met zo gek.
Nou, wees blij dat er nog een beetje soldatenblad in het kind zit. Als ik die neven kijk van die, nou, die ook niet geloven hè. Wat dat voor een mens is, oh. Jij denkt dat een peert, een verscheurd daar is net zo luiven, dat je hem opvrennen als ze er maar nu wist. Nou, Dani is nog nooit in de wijk gewerkt, hè, voor die wildemanspraktijk van jou. Oh, tante, paardrijden is een van de mooiste sporten die bestaan. Ik zag een paard, maar dat is helemaal mijn lang, want ik moet nog even naar de keuken, ik moet mijn bedje nog even uitzetten voor het eten. Oh, dat moest u die hier komen lopen. Dat is de juiste manier voor het personeel. Maar het is hier een woonhuis, Frits, en geen kazerne. Sappers. Ja, wel sapristi. Meneer Bassen van het vrouwdom kan een major zelf nog iets leren, hè? Maar ik blief er niet. Dat een beetje militaire geest in ons geen voorkent. Maar u ziet eruit, major, of u van plan bent om iets belangrijks te gaan ondernemen. Oh ja? Ja. Oh, dat is zo. Nou, uw burgerkostuum, een bloemetje in uw knoopsgat. Nou, dat zal ik je dan even gaan vertellen. Ja. Kijk eens, ik ben erop gesteld op goede benauwd. En als ik weer kennis naar uitnodigd word om te komen eten, dan klaar ik me zoals het duurt. En wat bedoelt u met een andere dan? Nou, ik vermoed dat het te maken heeft met een brief die u van tante schreef. Brief? Wat was u van brief? En de brief die u schreef voor tante, die zal er ook aan mee te maken hebben. Heb ik een brief geschreven? Ja, weet je dat al niet meer? Sapristi. Ja, sapristi. Iedere keer als je er niet meer uit weet te redden, kom je met uw sapristi. Ja, du bist nooit op die mondje vallen. Nee, dat niet. Hoeveel dagen krijg ik? Ja. Juist. Oh, major! Waar is hij gebeurd? Weer is me daar aan die klotsen, maar alsjeblieft. Fouten. Ik heb een fluffy dek gevonden. Ja, waar kom je maar in? Zo. Wie fouten. Wat is er met die fouten? Terug met je verstoek mee hoor. Nou, je wordt het dorp gegaan als juffer, dan ben je dat voor mijn rokers. Wie fouten. Nou, ja, die nandoors even weg. Dan kijk er tenminste bij. Ja, ik dan niet toch neuseren mee hoor. Nou, voor die handdoors even weg. Nou, stil. Goed. Nou, er is helemaal niks te zijn aan de hele baan. Ja, maar je hebt toch ook de verkeerde? Ik sta nooit als een idioot vuur is, wel. Jongen. Oh, ik val flauw. Jo, valt maar flauw. Wat is hier aan de hand? Ik dacht dat het mijn vermoorden. God, doe even door die waak in de keuken, hè? Ja. Jij is voor die. Ja, kijk, ik naar 1000 keer zo door best hebben, hè. Maar ik loop niet door jou naar commandant, hè. Zo. Wat is personeel is toe? Ja, neem je nou niet vallen. Stel maar even, hè? Is slim aankomen, Frits. Ach, beetje kneus denk ik. Het polo wat is. Het is veel Piani die zo. Heb jij jouw boodschappen nog gedaan? Maar dit Josje zit niet in mijn buurt, maar ik heb niet niet. Hij loopt niet aan vasten. Beste zou zijn handen even los. Dan moet ik bij de major wezen, juffrouw. Major, mag hij zijn handen even gebruiken? Nou, door even zien aan de deur. Alsjeblieft. Ik zie me, Joran. Oh, zo. Oh. Een doornbespad, hoe zoekt dat dan aan? Dat zou ik niet doen. Oh,
Ja, die zorgen er straks maar over. Nou, die schouderkist ook niet. Die zo. Goed, dat is maar help je zin en dan moet er maar één zin door de andere komen. Jongen. Daantje, waar zijn de andere boodschappen? Oh, die zit in mijn luxe. Wacht even. Oh, ik ga ze wel allemaal metnemen, maar ze ben waarschijnlijk uit mijn buitse geleden toen ik val. Jij weet waar hij gevonden is. Zullen we samen even gaan zoeken? Als ze dus ik heb een buik vol van dit vak. Ik val wel veel voor om hen aan te maken met deze comedie. Kom zoeken, joh. Ja, maar dus een kisternijd, een gezonde mens met gezond verstand, kisternijd verlangt, dat is trouwens een idioot. Hoe kom je daar nou bij? Waar is er nou dat die tante van plan is je bij de vrouw te laten? Geen flauw idee. Hoe ben je erachter dan Ja, gekomen? van persbureau PETJE in de keuken. Hallo? Hallo? Ik verstond er geen steek van. Niet wel? Proefdienstbureau. Hoespersoneel. In staatszeden niet. Nou, ik zal mevrouw op slag en vuur rammelen. Eén geduld. Mevrouw, ben je boven? Telefoon voor jou. Nou, bereik niet de klompen, dat staat niet door te vreden. Ja, zo mevrouw, waarom niet? Mevrouw, telefoon voor jou. En dan heb ik jou straks vertellen. Ga verder. Ja, hallo, met mevrouw Beurtie. Wat is er nou? Met ons hoesknecht is er iets naar in orde. De hoesknecht heeft jullie gestuurd aan. Deze weer aankomen. Wie hebben hem weer voortgestuurd of wie hebben hem al? Ja, maar dat klopt allemaal niet. Nee, ik zal het gelukkig goed zuiveren en dan heurt hij nog van mij. Dankjewel. Dat is me altijd. Nou, ik kom er even zien. Ik moet er even met die doen. Nou, maar we zijn even door. Ja. Ik heb die brief gekregen, Frits. Wat? Mijn brief kreeg? Mensen, ik heb hier allemaal geen brief geschreven. Je moet dus zeggen, die brief die is toen mij geschreven. Ja, maar ik heb die ook geschreven. Doe mij ook nooit. Nou, voor de drommel, wat is hier nou? Ben je nou allebei gek? Of is er aan vandaan? Nou ben ik bang dat iemand ons ertussen nog met. Oh, wacht eens even. Dan word ik wel wat dat is. Zo'n leuke duvel, hè? Maar wie er nou aan dood is? Ja, wat moet ik er nou aan doen? Ja, kijk eens. Die bruid, die heeft voor ons wel makkelijk gemaakt. Die pak je wel een beetje gemaakt. Hè? Ik mijn, ja, wat er in die bruid stond. Ja, wat heb ik die aan geschreven? Nee, ik mijn, kijk, wat erin staat, dat is toch redelijk, hè? Ik mijn, toen valt er over de broodmalie. Hè? Ja, dat is woord. Er valt wel over te praten. Ja, er is ook wel wat voor te zeggen. Ja, natuurlijk, kijk eens, en wie bent toch geen beetje kinderen meer die ons op boom is vol? Dat willen we. Nou, ja, kijk eens aan wat. Ja, ik weet niet precies, maar wat erin stond, daar komt ons al gauw van pas. Hè? En ik denk zo, dat als we door een beetje met elkaar overeenkomen, dan is dat hartstikke goud. Maar wat erin staat, dat is toch prachtig, hè, voor ons. Ja. Er is toch wat voor te zeggen, hè? En wat wel glad nog zijn. Ja.
Zit doet er nog wel wat in? Ja, ik zei er alles in. Hè, wie bent daar ook baden als zo'n piepjan meer? En onze wilde hond, die bent weg. Ja, wie ook een beetje natuurlijk, maar hè. En dan kind is dan naar een ski spaanheuren nog. Lijven gaan. Dat we daar nou net getuigd van. Foei. Sapristi. Ja, sapristi. Wees maar blij dat ik u van uw bleuheid afgeholpen heb, majoor. Blij aan jou, Bob, hè? Ja. Ik ben weer eens om troep te komen daar. Ja, maar wat de liefde aangaat, moest u nog een heleboel leren, majoor. Sapristi. U had een duwtje in de rug nodig. En dat zetje heb ik u gegeven. Gefeliciteerd, tante. Ja. En u ook natuurlijk, oom. Oh. En nu heb ik wat te vertellen. Als westerse man in u komt. Ja. Maar dat zegt met die straks nog een appeltje te schillen. Wacht maar op de gang op mij, dan wordt je aan de vader bespreken. Westes blijft, tante, want hij is mijn verloofde. Want wat gebeurt, dat kinderheid, die man die deugt nooit. Dat is een bedrijf, hè. Dat net telefoon had van het plaatsingsbureau de stad. En ze zeggen dat die hoesknecht, hij zich eerst stuurde aan, die gaan die weer aanstuurd, die gaan zegt, die had een hoesknecht. Ja, dat klopt mevrouw, daar heb ik weer omstuurd. Zo. Doe hast die binnenvrouw met slechte veurneming. Doe hast wat in zin. Ja, zo is het best mevrouw. Ik kwam hier om mijn koffer op te halen dat hij verwisseld was met de koffer van Puk. Want we waren in dezelfde trein. En ik had niet komen besproken met Hotel Bellevue. Maar daar ook hier kwam om mijn koffer op te halen, dacht niet dat ik daar je hoesknecht was. En op eind schoot hij door de kop. Ik bleef hier. Als hoesknecht ben ik dolle bij Puk. Oh. En hij was zo jaloers, tante, dat hier een neefje kwam logeren. Dus dat heeft hij maar verzonnen. Laat ik hem maar rond voor u komen, dat is zo. Wat heb ik me door vergalopeerd? Sapristi. Dus je bent nou nog geen hoesknecht. Nee, maar joh, ik ben ingenieur en reserveofficier. Ja, dat is je kant zo. En mijn verloofde. Wat heb ik me door vergalopeerd? Dus je bent er wel mee eens, tante? Oh, kind, ik ben er zo blij met van harte gefeliciteerd. Ja hoor, maar hartelijk gefeliciteerd ook familie. Dankjewel, oom. Maar wat sneu, wat sneu gedaan. Ach ja, hij zit maar al met zijn neus in de bouw. Die van de zout. Ja. Het is, Ja, ik had die met zijn toch, Frits. Ja, majoor. U krijgt weer een meerdere boven u. Moeilijk, hè, als men gewend is om te commanderen. nou, het is dat die verloofde er wie is. Als ik zo middellijk over de knieën af. Mevrouw, ik ben niet aan het rennen. Ik moet werkelijk op slag en wat vertellen. Wat hast du me dan wel vertellen, beetje? Nou, wat je zult, hè. De telefoon ging. En ik kwam in komen en ik luister. En het was een kloosterbureau en de stad viel. Ik ging de deur touw om nu te rouwen. Ik liep toevallig rond en wel zag ik door. Nee, een hoesknecht. En die stond nog op de vreemd. En zo, wat gebeurt er nou bij jou op de dag? Dat is ja verschrikkelijk, beetje. En maar niet door Rolijn. Ja. Nou, hoe ging ik mij bier? Dan trek ik mijn hand erop. Ik was mijn hand in onschuld. Daar. Nou, maar dan moet ik die ook even wat vertellen, beetje. Wordt zo nog die zelfs. Meneer Westers is al een morgen hoesknecht. Oh, dat heb ik toch van begin af aan al zeg. Wat zei ik tegen jou? Dat kon wel nou verkoord of zo'n waarschuppen wezen. Dit is gaat dat verkocht, maar meneer Westers die is ingenieur. Ja, en reserveofficier ook nog. En mijn verloofde. Nou, dat heeft die jongen drama en aan de gouden rekenen, meneer. De studentenstreek van de brief wordt nooit beroerd, hè? Gefeliciteerd, je vrouw. Dankjewel een beetje. Dankjewel, beetje. En wat jullie eerst in dat wordt om. En als ze nog aan het feliciteren is, weet ik, is ze nog wel even deur gaan. Wat dan? Ik ben toch even Jordan vergeten? Nee, maar meneer Basterik,
Wie gaat net worden op tram? Oh, nou, dat had ik ook altijd op mijn oog. En ook hoger op wilde. Gefeliciteerd, mevrouw. Dankjewel. En gefeliciteerd, mijn jongen. En dat is nog maar langer, jongen. En nou, hè? Nou ga ik naar de kelder en dan ga ik in vriezen. Eerlijkse champagne, hoor. Want dat is de heuvel nou toch wel iets. Natuurlijk, natuurlijk. Volgens mij van de trap al nu niet. De bonden in de wereld nog naar doen, hè? Vaarman, tegelijk verkocht. Hé, wat komt u hier nou? Ja, Gaat u een beetje fouten rusten op de kop? ja, ik ga gelijk weer naar boven, major. Maar ik hoorde jullie zo dom en zo hard lang en toen dacht ik, wat voor grapjes zullen ze nou weer doen om? Er zijn hier heel veel grapjes uitgehaald van Antje. Ten eerste, Wester is geen hoesknecht. Dat is gelukkig naar beneden. Nou, daar ben ik blij om. Dus ieder een gevoelig vrouw minst te pakken kreeg. Gefeliciteerd. En wat toch? Zeg ik geen klaar, Kriep? Oh, wees en zeker. Zeker. Sapristi. Nou, Lu, heb je goud genomen? Ja, Maak je dan een keer weer dan? ja, zeker. Ik wacht nou of ik dus zo gek kriep, hoor. Jongens, ik heb voor jullie allemaal een braai. Hoe vindt u dat? Dat is een keer iets anders. Ook blijft het bruid nog. Ja, een braai. Oeh, ja, dat Ja, ik huur bioscoopkoortjes, ik huur dit, ik huur dat. Nou, het is eigenlijk, we hebben dus straks dikke dak in Zoenen. En dan vond ik dus, ik denk, dan heb ik al vast een koppeltje bibelkoor. Ja, als ik ze een rijkoortje geef. Een goed idee, een oude dag. Ik heb genoeg te schreeuwen. Dankjewel, dankjewel. Dankjewel. Best, hè? Nee, je hebt er nou zoveel zin in geweest. Heb ik verdiende haren, dat is zo dadelijk weer een stukje in de west. Ja, ja, Ik vond, het is Koninginnedag. Ik denk aan de reut tegen Hobie. Ze is gek op beeld. Ja. Ze is gekker op rood, hè? Ze drukt maar mee. Dat komt gewoon even door. Nou, dacht ik wel. En een bosje voor mijn man, omdat ik nog een beetje speelde. Jongens en heren, Ja. dan wil ik nog graag een extra applaus voor onze souffleuse. Ja. Dat is
jou het